dat schilderij bezien. Alles weet. Ja. Wat is het? Een echte Rembrandt. Pak Nou, pakken we. Alsjeblieft. Mooi. Succes ermee. Allee, Hanske, doe er maar nog eens eentje, jongen. Ja, rustig, maar... kost wel een bar. Allee, je zei toch uit de koning mieters van Pentekenswijs, of zoiets dergelijks. Hey, Bent. Ja, je moet me net zo nu weer rond zijn. Ga je nog nooit een tekens, jong? Jongens, dit schilderijke had ik op een rommelmerk gekocht. En nevens mij is de soort Hildeburg. Gerrit, jou maar eerst maar een bb'tje. Een BBBB'tjes is bedoelen. Een Beentbaas Berenburgje. Ik hoop dat is Beltje wijzen zo, want die had er meer jongen van de zicht. Oh, hey, ben die er ook wel? Hey, kijk, bellen. Moest even hier komen dan. Even zeg, dit heeft nou correct net wat voor kunst en kitsch. Hey, smeerlap. Doe maar mijn schilderij er net onder spuien. Nee, Bent. Ik getuig juist van mijn respect voor de meesten. Met mijn Vlaamse Flem ben ik op zoek naar de signatuur, hè, de aantekening. Allee, kijk, dan zullen we dat hoekje hier eens even goed proper maken, zodat we kunnen zien wie dat stukje hier geschilderd heeft. Merkelmans. Oh, zo is dat moeilijk, denk ik, hè? Zeg, Bent. Maar dat is een schoon schilderij, jongen. Dat is goed geschilderd. Zie je dat? Zeg, volgens mij is dat veel geld waard, jongen. En ze is toch die baas gezegd, riekmeisje, merkelmantje van mij? Hé, kitty. Ik zie liever een mooi nakend wief op zo'n schilderij. Dat is nog beter. In het echt. Oh, niet dan. Ik had er nog wel een mooi plekje voor, Bent. Op het huisje. Hier. Ik hou er een fles in Berenburg voor. Nou, wat zei je? Ja, dat kist over je, dat is meer dan het beste. Ze is jouw Alfred even een pilsje van mij. Jongens, als dit schilderij goed verkocht is, hè, dan bouwen we een feestje. En Alfred. Kies toch voor mij, ik uitziekje hoe belangrijk die Merkelmans wie en is. Ja, dat is goed. Allee, morgen, dan weet ik meer. 5 uur hier, afgesproken? Best gedaan. Niet in mijn beeld met de poorten. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen, denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Ik ben zo wat ik ben en door haast alles nog niet. Maar loop mij maar, ik ben het les bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het les bij daar. Is dit spek? Ik dacht het net. Dit is anusnas. Ananas. Cirkels van de spek is die cirkel, zei ze. Nou, de meest wel eens wat om die zoen stinken. Dat was toch eigenlijk wel een beetje fatsoenlijke aard worden, net?
En ik vind het de laatste tijd net zo goed uitjust. Krijg ik een vis en te dikke pons. En als je oud hoef ik net te worden en fatsoenlijk hoef ik heel... Dat woord hoort hij vandaag voor het eerst. Het gaat er net alleen om dat je geen spek in zit, maar er zit ook geen was in. Dat is volle slimmer. Te volle vlees is net goed voor een mens. En dit? Wat is dit? Kan je mij uitlezen wat dit is? Paken, dat is een groenteburger. Er zit geen derde best in. En Beppa had gelijk. Het is echt volle zoenen. Oh, Cynthia, dat ik al. Begin stekkels in paken. Ik ben alleen nog op raad. Eerst een bennen en eerst een sterren, zei ze het in het oors. Oh, ja, mijn ziel, wat had er het weer dreig. Nou, ik vind het fantastisch dat jouw keer probeert minder vlees op tafel te zetten. Iedereen weet dat je in principe zonder kunt. Er zijn genoeg alternatieven. En trouwens, ik eet al 27 jaar geen vlees. Ik zie er toch fantastisch uit? Absoluut. Nou, en waar hebben we het nou eigenlijk over? Er zijn veel belangrijkere dingen in de wereld dan elke keer maar weer die vermoeide strijd en die woordenwisseling over eten. Altijd maar weer het eten. Oh ja? Dan zult u in Afrika wijnen, matten. Moet je al wel eens praten, heren. Ik vind het wel hartstikke lekker, je Beppa. Lekker sweet. Doof is Beppa. Pop. Maar ja, zei wel. Hè? Ik krijg nooit eens een tutje. Ik denk soms wel eens, hè, ik kan beter een bist wijzen. Dan krijg je er meestal wat ondank. Oh, nou we toch op bisten hebben, zal dokter Flimmerik dan wat vertellen? Of even Cynthia vertelde door het paken, man. Ja, Paken, wist je? Ik had direct een broerke bij gekregen. En hij heet van Popeye. Popeye? Ja, Paken, Popeye. En het is een aap. Een aap? Zal ik het even uitlezen, Heid? Ken Heid Jaapie Anema? Oh, die Seeman van de Bornmeer. Ja, krijg die. Nou, die had een aap genomen op zijn laatste reis. En dat mag je officieel net, en dat wist ik wel. Maar ja, soms nemen mensen exotische beesten mee van 4 reizen. En dan komen ze thuis en dan krijg je er net een portie. En alle opvangplakken zitten vol. Dus hebben wij een aap in ons. Yep. En waar zit het best nou? En is hij zijn werkruimte. En hij is zo lief en hij is zo slim. Slim. Ja, ik vind het slim dat wij een aap in de buurt hebben. Haar jasjes, dat best zit onder de vliegen, dat ben je weer nooit, jokken. Ja, verkeer me, ik had er benauwd van. Dat best wat het door is, zeg al mogelijk. Nou, dat meester blijft hier in een huis zolang als dat nodig is, punt uit. En hoe is toch zelfs maar een koffertje uit van huis? Nou, dan hadden we morgen in ieder geval een stukje vlees in de pannen. Mooi een broodje aap, dat lijkt me heerlijk daar. Dat zo. Dat is echt een zoon van inheid. Hey, Aap. Popeye, hè? Ja, toen had je gewoon het cent nodig. Nee, maar dat was maar gelijk. Een beetje in de circus. Al je publiek om de heen. En dan ben ik de clown. En wat voor een clown. Hé? Ik al die graag willen wonen. Clown. Is er niet zo wat zes, joh. Ik heb een schilderij. Een echte Merkelmans. Dat valt heel burg. Misschien wel een miljoen. Dat is een mooi ding van wat, een miljoen. Het is een reismeisje. Een verraadreis. Ik heb weer machtig. Maar denk erom meer. Het kan je vertellen. Hè? Dat is uw geheim. Ja. Weet je, een slok, ja? Ja, ik kan het skillen. Ja, dat is lekker.
Nou, Popeye. Het is een Tarzan get a BNR. Hé. Hé? Sjoerd, je moet toch toegeven dat je niet goed wordt van die vader van je. Trouwens, die moeder van je kan er ook wat van. Dit is niet goed voor Cynthia, dat is niet goed voor Cynthia. Je moet het niet allemaal zo serieus nemen. Het zijn gewoon hele lieve, eenvoudige mensen. En sommige dingen gaan gewoon aan hun voorbij. Dat heb ik je toch al zo vaak gezegd? Aan hun voorbij? Ja. Aan hun? Ja. Aan mij zul je bedoelen. Ik wil niet eerst bijna bejaard zijn om er dan achter te komen dat ik alles heb gemist in mijn leven. Ah, nou overdrijf je een beetje. Kom eens even hier. Ik overdrijf helemaal niet. Hey. Dan moet je nou eens naar me luisteren. Ik ga hier niet zitten wachten tot er eindelijk iets gebeurt. Wat? Ik ben een kunstenaar. En kunstenaars die moeten erop uit. Ja. Om vleugels uitslaan. Ja. Kunstenaar, hoezo kunstenaar? Kom aan. Kunstenaar, ja. Terwijl jij opgaat in die koeienkonten van je, schilder ik hier dat de stukken ervan afschieten. Ik barst van de inspiratie. Er zijn gewoon geen grenzen voor mij. Ik bedoel, artistiek gezien dan, hè? Ja, zo voel ik het. Nou, ik ben heel blij dat jij een hobby hebt gevonden, Talita. Daar ben ik echt heel blij om. Hé, zullen we mijn hobby nou even beoefenen? Kom on. Vertel me nou eens even wat je echt was zit. Kom. Nou, ik krijg gewoon niet genoeg prikkels hier. Oh? Je krijgt niet genoeg prikkels hier. Hé. Hey, kom eens even hier, man. Maar dat bedoel ik niet. Ga nou eens toch op. Excuse me for living, man. Sjoerd? Ik heb een galeriehouder uit Randstad uitgenodigd. Ik heb foto's opgestuurd, toch gebeld. Hij wil wel langskomen. Hij heeft een tweede huis hier in de buurt. Hij komt morgen. Dat is geweldig voor je, maar... Maar wat? Altijd alles afkraken. Nooit eens een keer positief. Nooit eens een keer Talita te gek, meid. We gaan ervoor. Volgens mij vind je mijn schilderij ook niet eens mooi. Dat is niet waar. Ik heb altijd gezegd dat je hele mooie kleuren gebruikt. Mooie kleuren, ja. Jeetje, er zit toch veel meer in? Passie bijvoorbeeld. Mijn echte ik. Ik heb mijn hele ziel erin gestopt. En trouwens, weet je wat? Volgens mij is het allemaal niet eens aan jou besteed. Sjoerd, baas. En weet je wat? Misschien ga ik wel weg. Alleen. Hè? Net zoals Gauguin. Die liet ook zijn gezin achter in Frankrijk om naar Tahiti te gaan. Naar het paradijs. Om te schilderen. Ja, maar misschien is jouw paradijs wel hier, man. Dan hoef je het helemaal niet ver weg te zoeken. Hey. Het is goed met je. Hè? Wel te rusten, Sjoerd. Hé, wat wil je dan? Nee, oké. Ik zou wat meer belangstelling voor jouw dingen tonen. Goed? Ja? Ben je tevreden? Hey, wil je nog? Nee, zullen we nog even. Kom on, hey. Nou, dat niet hoor. Wie hebben we dan? Popeye. Hey, Popeye, kom je? Popeye, kom je? Talita krijgt van die man op zitten. Kom. Kom, beestje. Kom op, klote aap. Kom nou.
Kom op, Prissie. Hier. Goed zo. Goed zo. Kom op. Kom maar. Goed zo. Zo. Ja, Sjoerd Baas. Mark. Hallo, ja. Ja, dat is een hele tijd geleden, ja. Luister, ik heb een probleem. Nou? Wat is dit nou weer? Een langje Sinterklaas wel, die komt wel taai wordt. Vindt het net feestelijk? Nou, Cynthia vindt het wel mooi, hè? Prachtig, Beppe. Maar ik wil eens in mijn hagelslag en eens in mijn pindakaas. Cynthia, dat had je nou eens vaker zijn. Ze is nog gewoon van nutjesmoor, dat is volle mooi wit. Gelet dat van kan nou toch worden. Domme die nutjesmoor. Best zelfsmoors is bedoelen. En wat is dit? Nevens mij is dit een keutel. Maar die hier zo het meidje hoort, want dat weet het hem zelfs wel. Dan zit hem wel op eten matten. En dat is nog maar de sildineerd van nog komen. Het smaakt het krijgt als gewone croissants. Jeetje, wat heb ik vannacht slecht geslapen, zeg. Ja, dat is de zin. Sorry, ik moet vandaag vrolijk zijn. Het belooft een geweldige dag voor mij te worden, volgens mijn Chinese horoscoop. Zo, jongens. Lekker waar, net. Hey. Jongen, was net zo op de noordheid ontbatsen. Neem dan maar wat eten. Ja. Hey, je bent het zelf maken, man? Ja. Creatief, man. Is het lekker, Cynthia? Mooi en lekker. En Paco zei, het ligt op een keutel. Nee, kun je mij maar straks even koffie brengen? Ik mag nou het scruwwoord wel. Paco, heb ik straks nog wel zo'n lekker leuk broodje? Oh, lieve schat, neem de hele schaal maar. Dan mag er nog van groeien. Hier het in koffie, alsjeblieft. Ah, geweldig, man. Dankjewel. Nou, wat weer er nou? Zo, daar is om het hoekje. In het atelier. Zo, man. Zie je, is die langste die het gaan, hè? Sjoerd! Waar had dat vertoond? Ja. Het ligt er al. Ja. Dat is mijn schuld. Ik je dat beest onhalen, man. Toen had er zelfs het warkie op me. Nou, zo met mij even... Ja, vanzelf. Popeye? Ja, Do. Dat is een boef. Goed, baas. Hey, Mark. Ja? Oh ja. Nee, is fantastisch. Heel goed. Ja, geweldig. Oké, tot dan, hè. Hoi. Hopoi. Finito. Nou, dan beginnen met examen. Hey, Alfred, kom erbij, jongen. Dat is goed, dat is goed, dat is goed. Zeg, Bent, heb ik goed nieuws voor haar, zeg. Amai. Dat schilderijtje van haar, hè, allee. Ik heb dus opgezocht. Dat is geschilderd door Gerard Cornelis Merkelmans, hè. Een landschapsschilder, geboren in 1804 te Gent, bedankt. En hem is gestorven in 1874 in Franeker. Franeker? Zodoende dat schilderijtje hier terechtgekomen is, hè. En net onbelangrijk. Dat is niet mis, Bent. Kijk. In de openbare verkoop, de valen, zoals Collie hier zegt, doet een Merkelmans natuurlijk een beetje afhankelijk van het formaat, hè, maar toch al snel tussen de 75 en 100.000. En dan heb ik het hier niet over frankjes, hè? Hey. 100.000? Huh? Jongens, ik hou voor je alle jaar. Dat ik dit nou mooi, man. Scoren we net al, man. Jongens, Amerika, Afrika, China, maken me alle geneet uit. Beenbaas, komt eraan.
Bliksem. Die lijst ik naar dan, man. Ja, bist u er wist van dat dit D is? En wat is dit? Dat ben ik kikkerjetten. Kikkerjetten? Ja. Dus als wij dat spul opeten, nou, dan hebben we weer als kikkers door de kamer. Ik kan er maar om niet ringen. Dan maak ik wel even lekker zitten, hè? Je hebt een beetje te malen de laatste tijd. Hoe zit het? Kist ook je maat meer horen vast wat te vieren? Hé, daar slapt ze daar zo'n keutel bij het skin uit. Paak is een clown. Oh, lieve schat, op best de enige die het pakenkoert begrepen kind. Waar heb je dat kunnen krijgen? Dat is toch hoe? Ja. Ben je in de stad geweest? Nee, dat had u zijn groenteboer nou te keer. En die kikkerjetten, ik. Er komt heel niet meer vragen naar zaten. En nou heb ik een vegetarisch kookboek gekocht. Ja, we zullen geen vlees meer nodig. Hallo, ik wel. En ik zeg, het tahoe, het tabé, ik en net een snakbaar. Dan was hij net zo onstellen en zitten in jou die del. Rouw het nou eerst maar. Oh jongens, sorry dat ik wat laat ben. Ik hier een klassieker. De Covertiette Brouwer die scherp green. Wat is dat, Heid? Scherp. Nou, dat is als een kool wat scherp zien slikt had. Dan komt het in de maag en dan maak ik het eruit, Harry. En in dit geval weer dat een balpinnen. Een haar verhaal, net. Nou, ik hoop je dat dit beter smaakt als balpen. Ik ga in elk geval mijn best doen. Nou, zit er maar zo niet, man. Ik hou van een beetje avontuur op tafel. Hé, Heid? Nou, ik weet wel wat lekkerder is. Bak de aap. Kist de lekkerste zuur van mij. Dat vind ik net leuk van Paken. Paken, maak het maar een grapje. Ja, kan het nou ook eens gezellig hier aan tafel? Ik heb geen zin om met jullie negatieve spiraal meegezogen te worden. Ik had vandaag een geweldige dag. En ik weet zeker dat vanavond ook perfect wordt. Een grote verandering dient zich aan in mijn leven. Venus en Mars in het 6e huis. Ik weet zeker dat het goed gaat. Wat is dat, mama? Dat is slappige ouwe hoer. Het 6e huis. Jij krijgt mij vanavond niet boos. Oh ja, dat is ook zo. Die galeriehouwer, ja. Hé, wie is hij eigenlijk? En waar komt hij vandaan? Zo'n wanneer is daar de belangstelling voor? Gijs van IJsselstein. Hij heeft 2 galeries. 1 in Utrecht en 1 in Amsterdam. En hij is echt een hele grote in de kunstwereld. Hij heeft allemaal geweldige contacten. Nou, en als hij iets in jou ziet zitten, dan is jouw kostje gekocht, heb ik me laten vertellen. Jongens, wij worden riek van de schilderijen van Talita. Nou, nee, net rode schilderijen van Talita. Ik zal wat oors vertellen. Weet je wat ik heel mooi kan schilderen? Nou dan. Papa, die maakt de mooiste dingen, maar de prachtigste kleuren. Wat? Nee, hè? Oh jee. Ik zie het bij zijn kooi te tekenen, maar stiffen. En toen wou hij ik. Hij pakte het samen op mijn hand en begon te krassen. Heel mooi. Echt kunst. Nou ja, krassen kunnen we natuurlijk allemaal wel, hè, liefje? Het gaat erom dat je samenhang aanbrengt in het geheel. Anders is het geen kunst. Papa, ik ken echt nog volle meer. Want die zaak kan uit zijn kooi halen. En ben we naar het atelier van hem gaan. Naar mijn atelier? Kind, hoe haal je dat in je hoofd? Gaan we alles weer opproberen? Ze denken dat ik nog een been ben. Godzijdank is er niks gebeurd. Jezus, wat een geluk. Ik zou er niet aan moeten denken. Oh. Nou, dat valt geloof ik af. Papa en ik alles weer netjes opruimen. Dat zei ik toch al. Sugars, is het net prachtig? Mooi, schitterend. Nee, dat... Vind je het Heid wel goed, Heid? Wat is er aan, Heid? Wat is er aan, hé? Dat rijdt het. Dus die is wat doms op, maar nou kunnen we wel in de kamer heen. Je ziet al mooi list om. Wat wil Paken nog meer? Het kan er net 4 wezen. Dit is... Du hast geen idee van... Heid, vertel het nou. Wat is er aan? Er zit je poppie in die mij in het leien. Oh, dat zou je hem hebben. IJsselstein, Gijs. Heid, vertel nou eindelijk eens wat er aan de hand is. Ja. Jongen.
Dit schilderij heeft kort op een rommelmerk. Het schijnt een echte Merkelmans te wezen. En die stomme aap had het verknoeid. Dat ding is 100.000 waard. 100.000? Voor een schilderij? Nou ja, het is een echte Karel Apelwurm. Dat schilderij is naar de barrebiesjes. En dan zit er om de leidje. Waar had je niet verstaan? Ja, wat ken ik toch hoors, man? Ik ken er wel om janken. Nou, hier denk ik in ieder geval net, ze. En wat dan? Dat het nou een aperij is. Ja, daar heeft u volkomen gelijk. Kandinsky had in principe natuurlijk hetzelfde. Ja, die draaide al zijn werken om en toen was het abstract geworden. Nou, zo eenvoudig was het natuurlijk ook weer niet. Hè. Er is wel het nodige aan vooraf gegaan. Ah, dit zijn uw modellen. IJsselstein. Ben je het baas? Joukje baas. IJsselstein. Ja, Sjoerd, ja. Hallo, ik ben Gijs. Hé, Mark, een momentje. Ik stel je even een koffie zetten. Ben je het? Help me even. Zal ik u even mijn werk laten zien? Graag. Maar dit is fantastisch. Dit zoek ik nou. Wat een oerkracht, die rauwheid. De fofisten zijn hierbij vergeleken met kleine jongens. Die vormen, dat lijnenspel. Goddelijk gewoon. Daar is geen woord van overdreven. Het is gestolde energie. Bezieling. Ja, begrijp me niet verkeerd hoor. Dat andere werk is ook niet slecht, maar... hier gebeurt het. Als u hiervan nou nog eens, laten we zeggen, 25 werken kunt maken... Hè? Verschillende formaten, groot en klein, papieren, op linnen... dan heb ik daar gegarandeerd een paar hele grote klanten voor. Ook in het buitenland. Ik ken een paar musea in Frankrijk, in Nice om precies te zijn... die vinden dit om te smullen. Ik weet zeker dat ze u een tentoonstelling zullen aanbieden. Dat wordt kassa, mevrouw. Absoluut. Ja, maar... Nee, niet zo bescheiden. Mijn gevoel bedriegt me nooit. U heeft het ware vuur in uw branden. Kijk, Meneer IJsselstein, ik ben Talita, haar manager. Ik behartig al haar zaken. Ah. Ik kan u verzekeren, dit kan ze. Ja. Een beetje geduld, wat vertrouwen, dan komt het dik voor elkaar. Daar sta ik persoonlijk garant voor. Geweldig. Maar over hoeveel geld praten wij als we het hebben over zo'n 25 werken? Tja, dat loopt natuurlijk al gauw in de richting van de 1,5 à 2 ton. Wacht, ik zal alvast een cheque uitschrijven. Hè, voor de aanschaf van nieuwe materialen. En bij wijze van voorschot. Fantastisch. Alsjeblieft. Jij gaat het helemaal maken, Talita. Wij gaan het helemaal maken. Hallo? Ah oui, ici Gijs IJsselstein, hè? Ah oui, je suis ici à Friesland. Zit daar. Houd je de sodemiddel die aap op die Popeye, hè? En Talita, zet door de kwassenkleer en de verf. Hè? Hey, wij borken voor u, wij borken voor u. Wat is er nou? Papa is voort. Popeye, wat is er met Popeye? Die is voort. Voort? Ja. Ach, leven, nou rustig maar, rustig. Popeye? Ja, een paar even de dierentuin ophalen. Ik heb hem verkocht. Opgeruimd staat netjes. Voort met de brood. Zo, Cynthia? Voor die spartpad. Huh? 100 euro? Ja, wat is er, jongen?